Hey Lotte, Ja? weet je wat ze doen bent? Deze aflevering is deels gesubsidieerd door het Cultuurfonds in Vals en de provincie Limburg. Welkom in het winderige Vals. In het zonnige Zuya en het winderige Vals. We zijn vandaag op pad, want we gaan plat in de ploeg. We gaan gewoon voor de eerste keer metlopen bij de gemeente Vals. Sinds het... Oké, beginnen. Wat zijn de gemeente allemaal? Sis? Nou, ik weet in ieder geval dat de gemeente verantwoordelijk is voor het sociaal domein. Wat? Dus wet maatschappelijke ondersteuning en de jeugdwet. En- Wat denk je van een gemeente deed? Ja, iets met burgers. Zaken. Burgerzaken. Oh ja, burgerzaken Maar doen ze wat ook. zijn burgerzaken? De driebewijs ophalen. Ja, En het afval of zo. Oh ja, aan het afval. Ja. Ja. En volgens mij doen ze ook onderhoud aan de infrastructuur. Dus bijvoorbeeld riolering en zo doen ze volgens mij ook. Nou, voor hebben we er zin in? Ja, ik ben heel benieuwd met wie we allemaal mogen metlopen en metkieken. Een klein beetje spannend. Ja, dit is de eerste keer dat we plat in de ploeg gaan. Ja. Sis, dit is trouwens het gemeente. Oh, het ziet er gaat. Ik zie... Dit is echt wel... dit wil ik wel. Stijtig gewoon. Oh, dit is echt Je leuk. kunt ze al met daar naartoe flaneren. Want dat is het gemeentehuis. Ah, dit is het gemeentehuis. Ja. Oké. Ik ben Lotte Limburg en jij gaat vandaag met plat in de ploeg. Let's go! Hoi! Leuk dat je kijkt naar Plat in de Ploeg. Ik ben Lotte uit Limburg en samen met mijn bestie Suus gewoon Veer aan de gang. In Plat in de Ploeg sloven Veer ons uit in verschillende beroepen. Van werken bij de televisie, sjoefelen in de grond of zelfs het runnen van een kinderopvang. Wij is de echte ploger. De Suus zit in Plat in de Ploeg. Dus maar Jasper is voor, Joshua is er nog. Ja. Oké, ho. Hé, maar wieso is dit al zo goed beveiligd hier op de gemeente? Nou, laat maar eens zien. We starten de dag met een rondleiding. Daarvoor moest voor eerst het ganse gebouw door. We beginnen wel bij de raadzaal. Oké. We moesten 3 keer hierop klikken. 3 keer. Ja. Ik ben nu al verdwaald. Ja, dan moet je immer als punt pakken naar binnen kijken, of naar buiten kijken. Snap je? Dus dan zie je nu de best. Oh, dit is gewoon bij de markt. Ja, dat is een goede tip. Ja, die heb ik ook gekregen in mijn eerste week. Stagetip nummer 1. Ja. Zo, dan beginnen we in de raadzaal. We zijn nu binnen in Vals, bij de gemeente, en vrouwen al even kennis gemaakt. Maar ik wil ik even voorstellen aan de kameraden van deze aflevering. Ik stel je voor aan Joshua en Jasper. Dit zijn onze kameraden voor deze aflevering. En een kameraad weet de ins en outs van de werkplek en deelt handige tips. Weer morgen met hem met op pad. Maar goed, jongens, wat doet je eigenlijk bij de gemeente? Ik doe een studie Facility Management bij Zuidhogeschool in Heerlen. Door een MBO, ja, visa college. Ja. Voor 4 herhalen, ook facility management. Grotendeels hou ik me bezig met contracten. Dus het contractregister, wat er momenteel niet up-to-date is, dat we bijwerken. En contracten met wie dan? Dat kan met je de ringen, zie je. Bijvoorbeeld huurcontracten met de voetbalverenigingen, RD4 en dat soort zaken. Of de koffieleverancier binnen je mengde. Dus, En ik hou me niet bezig met operationele dingen. Ik ga moeten inventariseren met het kabelmanagement dat ook niet doet. En dan ga ik offertes voor al je vrouw aanbesteld. Ik ga een nieuwe plattegrondje maken met verschillende dingen in kaart brengen die wat ook niet up-to-date worden. Ik heb eigenlijk voor een stage bij de gemeente gekozen. Ik ga contacten hebben van Louis van Vols, omdat ik ook van Vols ben. En het lijkt me gewoon leuk omdat ik van tevoren totaal geen idee hou over wat er eigenlijk passeert. Hè. En wat zijn dan dingen waar ze dan nu achter best gekomen van altijd dat zo? Ik zit dan met 2 collega's op het kantoor die doen dan vergunningen. En ik word er totaal niet van bewust dat met de carnaval, wat heel groot is in Vols, er wordt immer over gezegd, van dingen niet deugen. En nu kun je er pas hangen wat voor vergunningen eigenlijk allemaal aangevraagd moeten worden, waardoor dingen niet deugen. Ja. En daar had ze veel meer begrip voor nu. Ja. Hij is de burgemeester. Helaas is hij er nu nog niet, dus er komt er niks weg voor terug. We gaan nu naar de burgemeester. Ah, ik mag binnenkomen. Hoi, Lotte? Alex Ennissen. Hi. Ja, wie wordt je eigenlijk burgemeester? Ja, het korte antwoord is solliciteren.
Wat voor achtergrond is eigenlijk handig om te hebben als burgemeester? Daar is niks voor geschreven. Als je in de praktijk ziet, vanuit een politieke loopbaan, lokaal bestuur actief zijn geweest, soms ook mensen die in provinciale politiek actief zijn. Het is dus ook geen studie die ze kunt volgen, geen opleiding burgemeester. Ja. Ik vind zelf wel dat een aantal studies behulpzaam zijn. In ieder geval, ik ga een rechtenstudie gedaan. Ja. Zo moest er wel gevuld voor. Maar er leiden wel dus meerdere wegen naar Rome. Ja, Absoluut. dat is voor u ook. Iedereen kan burgemeester worden. Nou, Oh nee, sorry, dat is totaal niet de conclusie van dit. In beginsel iedereen burgemeester. Wat vind je daarvan het leukste om te doen als burgemeester? Zorg ervoor dat ze ook geregeld bij de lugen winnen. Kuken dus is iets om te huren wat er echt speelt. Ja. Gewoon zin van doen. Hallo, jij woont hier. Dat is ook even oriënteren. Ja, maar zat hij daar van Hier van 1772, ja, toen leefde ik niet. Niet? Hij is erop, hoor. Hij is 3 landen. Ja. maar ik check het burgemeesterhoes. Het gemeente. Ik wil zeggen, wat wil er hem hen hoor? Ja, of dan moet de plant meer naar achter. Vrij je ook nog een afspraak met wethouder Erika Jagers. Ja, als wethouder had ik inderdaad met name het sociaal domein in de portefeuille. Nou, een typische dag, afwisselend. Is vooral hingen de agenda aanlopen, heel veel vergaderen, heel veel lezen, heel veel in gesprek met inwoners, zorgaanbieders. Dus het is wel heel afwisselend. Van A tot Z, zeg maar, heb je verschillende soorten banen en gelegenheden. Ja, en dat maakt het ook soms wel eens moeilijk, denk ik, om te vertellen, wat is er nou precies bij een gemeente? Ik denk, een bedrijf doet maar het product en dat zit allemaal in dezelfde richting. We doen van oprapen en neerleggen van een stoep tot aan het organiseren van een woonvoorziening. Gemeentes op zichzelf al heel breed zijn. We hebben een dull moment bij een gemeente. De gemeentes ook wel redelijk veel vrijheid had en dat wat ze mogen doen. Ik bedoel, ik kan het niet zeggen, maar dit is een stoep tegen de motroe zien. Nou ja, ik vind groen leuker. Dat kan niet, maar wel een stuk ruimte in wat ze belangrijk vindt en wie ze het zo willen aanpakken. Ja. Wel echt een pans is. Ik wil weg van al die trappen. Nou, je kunt van nu naar de... Oh, sorry. Dat zit ze nu. Waarin is aan het trouwen? En je kunt van nu mijn plaats laten zien waar ik zit. Dit is mijn plaats. Hij zit zich iedere dag te studeren. Ja. En, Voor een half jaar, toch? ja, het is gebouwbeheerder. En dat is die voor de evenementen, vergunningen en andere vergunningen. En marktmeester, dus die had wie vandaag had die het dan hier drukker, omdat de markt natuurlijk is. Dus dan Moeten die dan ook echt aan het... ja, en soms ga ik mee om een rondje met ze lopen, kijken wat ze dan deed. En dat had vooral te maken met vergunningen, dus kijken dat alle markjes op de jouw plaats staan. En niet dat er mensen door staan die wat jou niet door deuren zien. Ja, het is eigenlijk qua stage echt wel divers dat ze zeg maar Zeker. en op kantoor, maar dan kennen ze ook de praktijk met in Zeker. en zo. Ja, precies. Leuk. Roger, wat had je hier bij de gemeente? Op bedrijfsvoer hebben ze een aantal teams waar ik mag aansturen en daarna ben ik ook onderdeel van het MT en dat is MT en ben ik de verantwoordelijkheid voor de hele organisatie. En is dit echt je kamer? Dat is mijn kamer, vind je het mooi? Ja, echt zou je wel willen zetten. Ik heb de Limburgse vlag ophangen. Oh, inderdaad. Kijk, chic. Oh, echt goed. Vind je dat wel chique kunst in de muur? Ja. FC Limburg. FC Limburg, toen niet, nu niet, nooit niet. Ja, super cool. Alleen Lotte vergeet zeg maar dat de lui die voor interviewen niet microfoons dragen. Dus ik hoop dat dit... Alle plekken hierboven zijn flexplekken. Je ziet alsnog de afdeling communicatie op de deur. Eigenlijk, het kan zijn dat ze 3 dagen met 4 verschillende personen hier zit. En ja, dat maakt het ook wel een beetje leuk. Je spreekt gewoon meer lui. Ja, omdat ik meestal best vroeg hier ben, zit ik altijd hier. Dus flexplek, maar eigenlijk is dit de plek van Joshua. Ja, eigenlijk zit ik hier immer. Ja, het Friedes werk ik meestal heen. En dat is ook wel fijn om te gaan, zeg maar, die vrijheid binnen een stage, dat ze ook gewoon heen kan werken. En koffie? Dat is de trappen naar onder en dan is er de koffieruimte. Het is wel een vaste plek waar we ook wat vaker zitten. Ja, want ik heb gewaard dat bij de gemeente niks anders gebeurt dan koffieluiten. Dat is niet oer. Dat zagen ze allemaal, maar dat klopt niet. Dat stemt niet. Maar het is wel De
burgemeester, hij is nu net meer burgemeester, maar Luc Frank, hij in de buurgemeente Kelmis, der zag ooit, Harry, onze wichtigste Aufgabe als Bürgermeister is koffie drinken. Maar dat is wel een vast onderdeel. Maar ik denk dat het ook heel belangrijk is, omdat ze wel dan bonds met die collega's, vooral als ze nieuw is, als stagiaire zijnde. Ja, ik ga denk ik binnen 3 weken word totaal geïntegreerd, omdat ze je iedere dag wel je zeker een half stond bij elkaar door in de koffieruimte zitten met nieuwe collega's moelen. En dat maakt het wel ook leuk, om als ze al 3-4 stonden, hangen dingen laptop zitten. Om dan even een kwartiertje af te schakelen. Mag ik nog een tasje koffie? Hij onderrassen de kopjes. Ja? Ja. Ja, moest hem even eraf duwen. Zo, ja. Zo. Oh, je hebt ook nog merchandise mokken. Oeh, dat is echt cool. Ik heb er een met een hoesnummer. Dat is 5 euro. Je moet eigenlijk moeten van nog iemand hebben. Ja. Zal ik iemand strikken voor dat je een foto kunt maken? Ja. Dit is allemaal goed in Delegeren, ja. Ja. Hoi hoi. Hoi, hoi. Potje te 3. Wat is Nee, dit dat nog mocht voor? niet. Oh, Best niet eens op het net daar. kijk. Je moet eerst op die eieren zien. Ja. Punt voor mij. 2-0, gaat niet goed. Dat is op mijn Eerst eigen. op die eieren, ja. Dat de challenge is. Dan kan ik de mensen winnen. Ja, 3-0, Jantje. En jongens. Hey jongens, zing je dat liedje? Jongens, wat zin voor hier? Ja, dit is een miniatuurversie van Vols. Dit is gans vals. Nee, geen idee. Alles aan. Dit is het gewoon. Ja, maar herkent dus eigenlijk geen vertuiging. Ja, best ik acteur. Ja, misschien wel. Je weet ook in. Ja. Dan vult als indicatie wat ik ga doen. En ik heb een handleiding gemaakt, want hij een nieuw programma hier link heeft staat. Je komt tot veel lui niet begrijpen wie ze dit installeren op hun laptop. Ja, Terwijl ik kan me dat heel goed Terwijl voorstellen. het eigenlijk super makkelijk is. Nee, ja, dit is wel En daarom had ik met ondersteunend. 4 stapjes laten zien wie ze makkelijk die laptop kan verbinden met de... Ja, dat is eigenlijk gewoon heel erg ondersteunend zodat jullie hun werk ook goed kunnen doen. dat is in principe het begrip facilitair. Primaire proces ondersteunen. Nou, we zijn bij de E-Young van het gemengdehuis en we hadden nu een afspraak met het Mirjam van de receptie. Ja, Let's go! leuk. Hoi, ik ben Mirjam. Hoi. Hoi Lotte. Hoi, Mirjam. Hoi. We zijn wel echt benieuwd. Wat ga eigenlijk doen bij de gemeente? Voor een stukje met met kijken. Zeker weten, kom maar met hoekjes. De eerste gezicht eigenlijk, wat jullie zien als hier binnenkomen. Ja, en mijn collega's natuurlijk ook, met meestal, ja. Eigenlijk de verschillende soorten mensen, heel dit gewoon erg spannend. Ja. Want wat hebben jullie bijvoorbeeld gedaan? Wat gaan jullie door, Valerie? Dus, ja, dus die gaan een handtekening laten legaliseren en dan ziet ze tevreden de deur uit. Ja, een gunste voet. Gunste voet. Ja. Ik ben eigenlijk blij. Ik word een beetje bang dat ik het Volstad-dialect misschien niet moeilijk zou kunnen verstaan, maar eigenlijk gaat het supergoed. Ja. Ik vind het een mooi dialect. Ja, ja. Voel je zeggen, omdat van de Duitse grens en de Duitse grens liggen, dat van natuurlijk een beetje Duits klinken, maar we zijn gewone Völzer. Ja. Ja. De gewone Völzer. Ja, je wil het Völzer plaat. Een beetje mischt, maar oké. Ja. Ik zie nog, volgens mij werkt ze ook best wel veel met de computer. Hè? Och. Klopt dat? Het lijkt alsof ze heel gestructureerd is. Best wel. Ja? Hebben ze dat ook nodig, zeg maar? Ik kan heel goed schakelen. Ja. Maar in mijn dingen wat ik zoek via computer, dat moet ook wel op mijn manier gestructureerd zijn. Ja. Wie, dat gaat de telefoon, zeg maar. Gemeente Vals, goedemorgen of goedemiddag. Ik spreek met Mirjam, heel persoonlijk. Gemeente Vaals, goedemorgen, met Lotte uit Limburg. Ja? Ja, dat is een beetje lokaat burgerzaken. Ja, ik zal een afspraak voor u maken. Dank u wel. Precies zo doen voordat Lotte door is heel snel geleerd. Ja. Dit zijn de heren van de buitendienst. Lotte. Suzanne. Ja, Veer, kom we vandaag met de gemet lopen. Ik ben een hele werker. Ja? Echt wel op. Ja. Prima. Ik ben een hele best denker. wel sterk. Dan kan ze op sollicitaties bij ons komen. Oké, is goed. En je werkt veel samen ook. Weinig, want hij is servicemonteur. Hij is servicemonteur en ik ben hier begonnen als strotenmerker.
En daarna ben ik kantonier geworden. Want je doet dit als boetedienst. Heb je dit hiervoor gedaan? Dit is gewoon... Dit is de werkzaamheden die erbij waren. Ja. Ik denk, heb ze bij de boetedienst nog verschillende specialisaties dan? Ja. Servicedienst? Heel breed. Ja. Parkeerautomatenbeheer, van die snelheidsborden die wat knipperen, wenn ze langs fiets zo gaat. Ja. Borden bestellen en plaatsen. Een stukje klachtenafhandeling. Dus ik krijg de klachten of de meldingen uit de openbare ruimte komen via de omgevingsbeheerder bij Michtseraad. Ja. En die zet dan ook naar die jongens en ze dan van uitroes een struik knippen of zelf een drumpafval ophalen. Ja. Dus, zo Ja, het is eigenlijk alles wat ze de kind bedenken wat in de gemeente boete aan de hand kan zijn. Het is grijs. Groen, grijs. En dan hebben ze gelijkheidsbestrijding doen voor onszelf. Ah, doet je dat ook nog zelf? Ja. Ja, en dan hebben we nog reinigingen bij de gemeente. Hè. Dus papierbakken leegmaken met de veegmachine. Papierbakken? Ja, Maar dat is nu van de markt. Maar dat is nu van de markt, maar dat is straks ook allemaal opgeruimd. Door waar? Door Joos. Door ons? Niet door ons, maar door de reiniging van ons. Door de reiniging Ik van dacht ons. het gewoon veel doen. Ik weet niet meer wie. Wie ben ik hier ingekomen? Bol uit. Ik ga hier uit. We zijn natuurlijk een pent, ja, met de boetedienst gaan werken. Oké. Lot is duidelijk beter voorbereid als mij. Wat moet voor dan? Ja, die pul die komen door weer erin, allemaal in die gaatjes. Oké. Oh ja. Moet hem erin zetten en dan draaien bis dat het erin valt. Pas op met de vingers. Vingeren weg, ja. Oké. Dat is het hem. Lot, ik kreeg hem niet eruit. Moet hem erin zetten bis dat hij niet meer eet. En dan moet je de vingertjes ertussen halen, want dat is ping. Ja. Ja. Makkelijk. Veiligheid zit op nummer 1. Hè. Ik vind het immer het leukste dat ze bij de gemeente de tijdkris gaat fatsoenlijk en goed te maken. Ah, chic. En dan ze bij bedrijf is, ja, dat is meestal, er moet echt geld verdiend worden. Dus dat is snel erin en Snel. het maakt niet zo goed of het zo 100% is. Ja. Maar bij de gemeente krijg je echt de tijd om het goed te maken. Zit echt op de kwaliteit. Dit is de challenge. In de challenge battelig tegen Suus om erachter te komen wij het best werken in de ploeg. Er zitten 3 pulkers erin en daar zitten 2 pulkers erin. Je moet er goed vast doen, de pulkers. Jij battelt tegen ons. Oké. Ja, maar dat is niet eerlijk, denk ik. Want jij wint sowieso. Of mag ik met einde van de uit gaan, Suus met einde van de uit? Oh, zo. Oké, ja. Ik ga maar erop. Oké. Kom, we moeten even liggen. Wat is de tactiek? Wat is een taakje wat ik kan doen? Je kunt 2 in één keer ervan afpakken. Zodat we ze allebei hei gaan. En vooral enge voorsprong op hun. Dan draai ik hem maar goed en zet van drinnen en kan ze aandraaien wanneer het is. Rob, wil zich dadelijk de Zit pelkens die al erin en erin die drieën ze af. Oké. We beginnen. Ja. Of wilt je nog? 3, Ja. 2, 1, go! Ja. Righty tidy. Oh ja, oké, wacht. Zo? Ik ben goed. Wat is goed, wat? Oké. Nee, Ja. Zijn nog los. nee, dat is ook goed. Oké. Dat is niet goed. Nee? Oh. Ja, 3 maar aan, 3 maar aan. Jo. Stop de tijd. Nee, dat zit niet goed. Dat is niet goed. Dat is goed. 3, 2, 1, go. Hey. Dan kom maar naar. Oh, dat blijft maar doordraaien. Ja, dat is niet goed. Ik denk dat we toch winnen. Hè. Laat het. Denk je Zie je? Oké, nu. Zo moeten. Hier. Ja, kom. Ja, oké. Stop de tijd. Kijk, zie dit is Jans Kloos natuurlijk. Maar de tweede groep, die jongen wel... Het gaat ook om het Om teamwerk, kwaliteit, hoor. kwaliteit. Inderdaad, kwantiteit is niet alles. Dus ja, mijn keuze is wel naar het tweede.
Ja? Ja, minimaal. Ja, voor die bonuspunten, trek wat het ziet vanaf. Ja, kijk, natuurlijk van zoveel afspraken. Het zit niet alleen om het ziet, maar kwantiteit en kwaliteit moet alle twee beoordeeld worden. Oké. Ja. En dan vind ik de kwaliteit belangrijker. En het, En we moeten het ook bespreken, hè? Geef anders aan vast besluit. Ja. Ja. Teams bij elkaar. Teams bij elkaar. Team 1 en team 2. Team 1, team 2. Ja. En de winnaar is? Team 2. Kijk, verand op verschillende criteria beoordeeld. Teamwork vond ik bij u twee heel goed. Wordt een duidelijk plan. Bij u wordt het nog een beetje zo van, oh, dit. En vooral gezegd, kwaliteit boven kwantiteit. Ja. En Ja. ik denk toch dat die tweede groep, de Pulsertuig, het beste had neergezet zijn. En de vooral kijken tijdverschil wordt niet naar de veel. dinges. Kijk, deze zit moervast. Deze zit moervast. En dan kunt deze van team 1. Die gaat alle kanten op. Dus we kunnen niks anders doen wie team 2. Nu voor de kijkers thuis, zit je het dan met eens of niet? Bij de keer dat gewoon uit team 1 of team 2, reageer het in de comments. Dankjewel Mirjam. Hoi. Die al gewerkt vandaag. Heel al Ja. gewerkt. Ja, super bedankt. Dankjewel voor het harde werk. Ja, het was echt chic om te doen. Doeg, die. Is dit nu de reflectie? Ja. Het waren een intensieve dag. Ik vond de stagiaires hebben superleuk metgenomen. Ja. En ik heb ook het meeste gelachen met Rob en Sebastian. Dat Ja. was echt leuk. En ik Ja. ben er echt van versteld gewoon stond wat de boetedienst allemaal deed. Gewoon Ja. echt alles. Maar eigenlijk. en wat ik ook heel interessant vond, eigenlijk het ganse stuk. Nou, we hebben natuurlijk met facility management metgelopen, maar de contracten en wat voor contracten met de organisaties en inderdaad met vastlovend vergunningen en Eigenlijk is de gemeente allesomvattend. De zin, ja. de kinderen bieden gemeente eigenlijk van alles hebben gestudeerd en er is wel een plekje Ja. voor dat de kind wel gaat doen binnen de gemeente. Ja, Dus dat is wel precies. heel bijzonder. Ja. En dan zit nu eens de eerste dag van Plat in de Ploeg erop. Ja. Dus dankjewel. Heel erg bedankt voor het kijken. En vergeet niet te liken en te abonneren. En laat hieronder in de comments weten wat je ervan vond. Doei. Doei. Hoi hoi. Adieu. Die. We hebben merchandise als herinnering gekregen. Cheers. Cheers.